In navolging van Mercelo Vredepeel en sinds vorige week ook IJsselstein was het zaterdag de beurt aan het Wansems infopunt om een wensvervoer in ontvangst te nemen. Voor bestuurslid Marcel Denen een trots moment. Ja, wij zijn super trots eigenlijk dat we deze mooie auto nu tot onze beschikking hebben. In tegenstelling tot de andere dorpen heeft Wansum geen wensbus, maar een wensauto ter beschikking. Nou, de wensauto is een auto waar de mensen, dat is eigenlijk in het kader van de WMO is dat gekomen, aanvullend vervoer op het openbaar vervoer. Mensen die eigenlijk niet meer mobiel genoeg zijn of op bepaalde momenten niet meer mobiel zijn omdat de kinderen werken of dat ze binnen het gips of noemen van dat soort dingen. Dat ze een beroep kunnen doen op deze wensauto en naar een vast punt kunnen gaan, naar bijvoorbeeld het station in Venray of naar een ziekenhuis naartoe gebracht kunnen worden. Dus de mensen kunnen dan bellen en dan kunnen ze gebruik maken van de wensauto. De wensauto is onderdeel van de tak vervoer van het Wansems infopunt. Naast het vervoer heeft het punt nog 2 andere pijlers. Dan kunnen mensen ook via hetzelfde vastnummer wat we hebben van 5 tot 7 elke werkdag kunnen ze gebeld worden. Er zitten centralisten en die nemen de telefoon aan en die gaan kijken wat de vraag is, wat de hulpvraag is. Is er een klus, dan gaan we kijken, past die in ons project? Want het is niet zo dat wij muurtjes gaan bouwen, gaan teksten. Het zijn echte hele kleine huishoudelijke klusjes. Die gaan we bekijken en als het zo is, dan gaan we een vrijwilliger vragen die ze hebben opgegeven die dat kan. Dat kan op elektrogebied zijn, dat kan op tuingebied zijn en dat soort dingen. Dus dat is de klussendienst. En dan hebben we nog een dienstenafdeling. Daar hebben we ook vrijwilligers voor. En dat zijn mensen die mee willen gaan naar de markt. Of meegaan een potje kaarten, spellen doen en dat soort dingen. Formulieren invullen vanuit de gemeente, belastingdienst en dat soort zaken. De komst van de wensauto is volgens Denen belangrijk voor de leefbaarheid in Wansum. Ja, het is zeker belangrijk voor de leefbaarheid. Ik val zelf af en toe als reservechauffeur in. En het mooie is dan, de mensen die je ophaalt en ergens naartoe brengt, daar gebeurt een sociaal praatje. Dus je hebt het over dingen, als voorbeeld, ik heb een keer een mevrouw moeten vervoeren naar Venray toe. En bleek dat de dochter, die het in het verleden bij mij op school gezeten, op de lagere school. Nou, uiteindelijk komen we met elkaar in gesprek en zo kort zijn die lijnen. Dus het is ook sociaal-maatschappelijk is de meerwaarde. Ook de mensen een beetje uit het isolement te halen. We proberen mensen ook te bewegen van, blijf niet thuis, dit wil je naar familie. Bel de wensauto en breng je er naartoe, van dat soort dingen. Niet alleen is de dienst beschikbaar voor de inwoners van Wansum, ook de buren uit Gijsteren en Blitterswijk kunnen er gebruik van maken. De wensauto rijdt naar plekken in de gemeente Venray, Horst en Bergen en als puntbestemming naar de ziekenhuizen Venlo, Boxmeer en Deurne.